Dan wat is de overeenkomst tussen de Pomme de Cité, de Bougainville en het huis daar op de achtergrond? Ik heb geen botox meer nodig. Fijn. Zo, welkom. We zijn nu bij een andere les. En als ik hier vandaag ben, is omdat ik op zoek ben naar een pomme de cité. Jullie kennen allemaal die vrucht. Sommigen zeggen pomme le cité, anderen zeggen pomme cité. Maar de officiële naam is eigenlijk pomme de cité. Oké, en hier is hij dan. Herkennen jullie dat gebouw op de achtergrond? Wel, ik ben nu aan de waterkant. En hier heb ik besloten om een beetje te vertellen over de geschiedenis van Suriname. Voornamelijk de Hugenoten. Want er is een verband tussen de Hugenoten en deze vrucht. De pomme de cité. Om te beginnen is het belangrijk te weten dat in de 17e eeuw het in Europa een hele turbulente tijd was. Dus er was al begonnen aan de kolonisatie van Afrika, van Zuid-Amerika. Maar in Europa zelf was er een beetje een conflict. In 1766 bijvoorbeeld was er een conflict tussen de katholieken en wat vroeger de protestanten werden genoemd, dat waren de Calvinisten. En de aanhangers van de Calvinisten, dat waren de Hugenoten. In 1685 is er een verdrag getekend. En de edict van Nantes, dus dat verdrag, werd vervangen door het verdrag van Fontainebleau. En wat hield dat in? Dat hield in dat als jij dus niet katholiek was, er werd al je bezitting in beslag genomen en je werd het land uitgestuurd. Tenzij je je bekeerde tot het katholicisme. In die periode zijn er dus duizenden, 300.000 mensen, dus bijna de totale bevolking, of de helft van de bevolking van Suriname, is dus gevlucht uit Frankrijk. En 70.000 van die Hugenoten zijn gegaan naar Nederland. Nederland was blij, want ze hadden Suriname en de bedoeling was om Suriname tot bloei te brengen met hun plantage. Ze hebben die Hugenoten dus aangeboden om naar Suriname te komen. Ze zouden hier komen en een perceel krijgen, mits ze zouden doen aan plantage. In de Middellandse Zee is er een eiland. En dat eiland stond bekend als Citer, ook wel genaamd Kitera. En ik weet niet of je naar Discovery keken. Maar daar komt de heel bekende Antikythera vandaan. Weet je nog steeds wat het instrument precies was? Hè? Er werd dus oorlog gevoerd aan het eiland. Na de Franse Revolutie, toen Napoleon aan het bewind kwam, werd er een verdrag getekend. De verdeling van Venetië. En na de verdeling van Venetië was Citer Frans grondgebied. Een paar jaren daarna is er een oorlog ontstaan tussen de Ottomanen. In 1766 is een man genaamd Bougainville begonnen aan een wereldreis. Hij kreeg daar toestemming voor van de koning Lodewijk. En hij belandde dus uiteindelijk na zijn rondtrip rond de aarde op een eiland. Hij noemde het Nouvelle Cité. Die Nouvelle Cité kennen wij tegenwoordig als Tahiti. En die Nouvelle Cité, daar komt deze vrucht vandaan. Zo zie je maar wat het verband is tussen een conflict in de Middellandse Zee op een eiland genaamd Citer, de ontdekking van Bougainville van een eiland in de Pacifische Oceaan dat hij Nieuw Citer noemt en later Tahiti werd, en de vlucht van de Hugenoten richting Zuid-Amerika, waaronder ook Fransen.